Kamerleden paaien met Zeeuwse lekkernijen. Heerlijk. Ik ben wel meer van de oesters dan van het vlees eigenlijk. Ja. En verder vandaag. Zeeland de locatie voor nieuwe kerncentrale. En de hele VMBO-lichting geslaagd. Goedenavond. Geen traditionele barbecue, maar een Zeeuwse mosselkar om het parlementaire jaar in Den Haag af te sluiten. Door corona kon de barbecue niet doorgaan, dus de provincie Zeeland greep deze kans met beide handen aan om Zeeland nog maar eens neer te zetten als dé voedselprovincie van Nederland. En in Den Haag is verslaggever Jan Vogel. Ja, Jan, wat wilde de provincie daar precies? De provincie wil zich presenteren als dé koploper als het gaat om de eiwittransitie. Nederlanders krijgen nog steeds de meeste eiwitten binnen uit vlees, terwijl het gezonder en beter voor het milieu is om ook andere eiwitbronnen aan te boren. Denk dan bijvoorbeeld aan noten en granen, maar ook schelpdieren. En daarom trokken vandaag vissers en bestuurders uit heel Zeeland naar Den Haag. Daarmee willen we Kamerleden in ieder geval aanbieden: eet van deze lekkere Zeeuwse producten. Maar natuurlijk ook de inhoudelijke boodschap. Mosselen voor de eiwittransitie. En ook een aantal andere Zeeuwse onderwerpen zoals de tunnel, de industrie die gaat verduurzamen. Denk aan infrastructuur waar we echt wel wensen hebben. Maar we kunnen ook bieden. En dat is de hele landbouw- en visserijsector die echt bij kan dragen aan het verduurzamen van ons land. En dat soort combinaties van aan de ene kant de wensen die we neerleggen en aan de andere kant datgene wat we te bieden hebben. Dat proberen we hier vandaag te bewerkstelligen. Ja, Jan, het ging dus bij die mosselkar om veel meer dan alleen maar mosselen. Het was ook een uitgelezen moment om te lobbyen in Den Haag. Hoe staat het met die Haagse lobby? Nou, volgens de aanwezige Kamerleden is het Zeeuwse geluid steeds beter te horen in Zeeland. Denk bijvoorbeeld aan de motie om de Westerschelde-tunnel tolvrij te maken die vorige week is aangenomen. En dat is dan toch een van de positieve effecten van het kazernedebakel. Doordat die mariniers niet naar Vlissingen kwamen, en dat heeft de relatie tussen het Rijk en Zeeland enorm geschaad, moest dat hersteld worden. En daardoor is Zeeland dus steeds luider en beter te horen in Den Haag. Ik vind het heel goed en heel vasthoudend. We hebben natuurlijk best ook even wat deining in de polder gehad vorig jaar rondom de kazerne. En het past ook wel bij de Zeeuwen natuurlijk. Lukt het en Mergo, lukt het vandaag niet, dan lukt het morgen wel. Toch? Die wordt steeds beter. De Westerschelde-tunnel en de tolvrije discussie staat in ieder geval goed op de kaart bij ons als Partij van de Arbeid. Ze mogen echt nog wel een tandje erbij, niet te bescheiden, niet te zuinig met hun stem zou ik willen zeggen. Dan zijn gratis mosselen opeens op het plein in Den Haag misschien bijna onzeeuws te noemen. Misschien wel, maar ik geniet er enorm van in ieder geval. Ik heb zeker veel van Zeeland gehoord, want onder andere één onderdeel in mijn portefeuille is de Westerschelde-tunnel, namelijk infrastructuur en mobiliteit. Dus de vraag over hoe kunnen we Zeeland zo goed mogelijk bereikbaar maken is natuurlijk iets wat al een aantal keer is langsgekomen. En wat ook nog een mooie uitdaging is natuurlijk de circulaire economie en dat ze natuurlijk ook helemaal neutraal en duurzaam willen worden als provincie. Ik vind dat Zeeland goed aan de weg timmert en dat het geluid ook zeker niet in de laatste plaats via de SGP-fractie naar voren komt. Voor het contact met Den Haag is vaak de timing ook essentieel. Van, ben je op het goede moment? En hoe zijn de Haagse voelsprieten van de provincie Zeeland daarin? Volgens mij uitstekend. Ja, wat gebeurt er nu, Jan? Is die mosselkar een eenmalig iets? Nee, het is onderdeel van een publiciteitsoffensief van de provincie dit jaar om Zeeland dus op de kaart te zetten als dé voedselprovincie van Nederland. Met een aantal evenementen die uiteindelijk allemaal samen moeten komen tot een grote Zeeuwse dag hier in Den Haag in november. Als er een nieuwe kerncentrale komt in Nederland, dan is de kans het grootst dat die in Zeeland komt. Dat concludeert adviesbureau KPMG, dat in opdracht van de Tweede Kamer de toekomst van kernenergie onderzocht. Zeeland staat positief tegenover de bouw van een nieuwe kerncentrale. Diverse partijen zijn bereid erin te investeren en er is genoeg koelwater beschikbaar. Er komt nu een vervolgonderzoek. De huidige kerncentrale in Borselen langer openhouden dan 2033 wordt daarin ook meegenomen. Kerncentrales stoten geen CO2 uit en zijn daarom interessant als Nederland de klimaatdoelen wil halen. Als er kuilen worden gegraven op het strand, dan zijn de Duitsers in het land. De vakantie voor onze oosterburen is begonnen en reisbeperkingen vanwege corona zijn er niet meer. Dus halen plaatsen als Domburg opgelucht adem. 2 café. Ja, in mijn optiek geven de Duitse gasten iets meer uit dan de Nederlandse gasten.
Het is niet zo dat elke Duitser in eigen land is gebleven de afgelopen maanden. Velen kwamen gewoon. Ja, we wollten een beetje Urlaub machen. Van Aachen is niet weit. Man is dan niet nah beieinander, man kan afstand houden en dat is optimaal. Nu er een nieuwe coronavariant oprukt, valt de term vierde golf regelmatig. Maar Prenger maakt zich er nog geen zorgen om. Ze hebben het over een Delta-variant. Nou, volgens mij zitten we in Zeeland als Delta, dus moet dat wel goed komen. En dus hopen ze in Domburg dat de scheppende Duitsers welkom blijven. Niks allemaal op een rijtje in de aula. De diploma-uitreiking van het Goese Lyceum was bij een beachclub. Ruben, van harte gefeliciteerd met het behalen van je diploma. Wel een leuke plek hoor, zo, om hier te hebben. Ja. Beter dan op school, denk ik. Op school is een beetje hetzelfde altijd. En het feest was extra groot, want alle 125 leerlingen van de 3 VMBO-richtingen waren geslaagd. Niemand is gezakt. Er waren wel speciale maatregelen en we hebben er eigenlijk nauwelijks gebruik van gemaakt. Dus deze lichting met heel veel druk en heel veel toch gewoon flexibiliteit van school uit en van de leerling zelf uit, hebben ze het allemaal wel gehaald en met goede resultaten. Dus het is super bijzonder dit jaar. De Middelburgse Tekenacademie is op zoek naar scholieren die hun kijk op de stad willen tekenen. We willen graag dat, in tegenstelling tot wat je dagelijks allemaal ziet, iemand die met een selfie voor het stadhuis staat of voor de Lange Jan of waar dan ook, Arnhemuiden kan ook, want dat is ook gemeente Middelburg, willen wij dat kinderen, een klas, geïnspireerd raakt door de omgeving en die omgeving, de stad, de gemeente voorop zet. En dan dat doen op de manier zoals dat rond 1800 gebeurde, namelijk eerst naar prent, dan naar beelden en vervolgens naar de natuur. En uiteindelijk worden de tekeningen van de kinderen geëxposeerd. Daarna komen ze in het stadsarchief te liggen. De prijs van woningen in Zeeland loopt steeds verder op. In het tweede kwartaal van dit jaar zijn de huizenprijzen met bijna 20% gestegen ten opzichte van vorig jaar. Blijkt uit cijfers van makelaarsvereniging NVM. De prijzen zijn onder meer zo hoog omdat het aanbod van woningen is afgenomen. De stijging is het grootst boven de Westerschelde. Daar zijn duurdere steden, maar ook meer mensen van buiten de provincie die er een woning kopen. En dat drijft de prijs op. Morgen gaat in Vlissingen festival Onderstroom van start. Wel nog in aangepaste vorm in verband met de coronaregels. Maar er is dit jaar in elk geval weer theater, dans en muziek in de stad. Het festival kent inmiddels een lange geschiedenis. Het was eigenlijk het eerste straatfestival in Nederland. Het is ontstaan 39 jaar geleden. Als het straatfestival Vlissingen. Eigenlijk ontstaan uit een soort nood, want Vlissingen lag in die tijd lag er niet bijster geweldig bij. En dus men dacht, we gaan wat mooie dingen doen op de boulevard met een grote tent, mooie voorstellingen. En in 2007 is dat hernoemd naar Festival Onderstroom. Maar doen we eigenlijk nog steeds hetzelfde en dat is theater op locatie maken. Volgens Bakker is Onderstroom het meest kleurrijke stadsfestival van Zeeland. Met een hele grote diversiteit aan voorstellingen. Veel theatermakers die op locatie, op straat of in gebouwen een hele mooie voorstelling neerzet met verhalen over de stad. En die verhalen zijn meestal een weerspiegeling van de samenleving. Ik vind het altijd heel goed om zeg maar, maatschappelijke voorstellingen te maken. Dat mag voor mij met een hele vette knipoog. Het is natuurlijk altijd een spiegel die we onszelf voorhouden. Maar ik vind het altijd aardig als in een aantal voorstellingen ook iets terugkomt dat mensen denken, interessant om te zien of interessant om te weten, maar dan op een theatrale manier verbeeld. Onderstroom is volgens Bakker daardoor ook erg toegankelijk en laagdrempelig. Dat zie je ook wel aan het publiek. Dat komt van heinde en ver. En ik zie altijd de blije gezichten die rondlopen. En vooral dat mensen verrast worden. Eigenlijk een beetje shoppen en een beetje rondkijken. Dat kan dit jaar helaas niet. Want het zijn allemaal betaalde voorstellingen op een vaste plek. Dat moet vanwege de corona. Maar normaal hebben we eigenlijk een festival wat zich door de hele stad afspeelt. Voor Bakker wordt het een bijzondere editie. Omdat hij na 10 jaar gaat stoppen als festivaldirecteur. Sinds een paar jaar werk ik ook bij het Zeeuws Maritiem Museum en daar wacht een hele grote klus. Want we gaan het museum ombouwen en dat vergt eigenlijk al mijn aandacht. En ik wil liever één ding goed doen. En na 10 jaar vind ik het ook goed om het stokje over te dragen aan iemand anders die het weer een andere kleur geeft en een andere invulling geeft. Ik denk dat het ook heel gezond is om na 10 jaar eens een stapje opzij te doen. Een afwisseling van zon en wolken vandaag en lokaal viel een bui. Het was 18 tot 20 graden.
Morgen start de dag vrij zonnig, maar het wordt langzaamaan bewolkt en regenachtig. En ook de dagen erna zijn wisselvallig. En dat was Zeeland Nu van vandaag. Ik wens u een hele fijne avond.